Welcome of Joses. We zeggen bedankt voor de steun. Dit is de week van juni 20 tot en met 26. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment van energy. Of Joses. Jullie of Joses gaat recognize dat a Stenbosch vrouw hebben door heel veel meegemaakt. Jullie Ophios gaat nou achterkomen. Wie creëert heel veel chaos voor een Stenbosch vrouw? Jullie Ophios gaat nou recognize de oneerlijkheid dat was tegen een Stenbosch vrouw gespeeld. En jullie gaat echt even de situatie gebalanceren. Verdriet voor je maag en je weeskal. Mensen recognize wat een maag en een weeskal hebben gedaan. Heel veel van jullie Stenbosch dat is getrouwd of in een relatie met een buiten en weeskal of tweeling. Je gaat achterkomen wat deze persoon heeft gedaan. Jullie Ophios mensen gaat een eind brengen met een relatie met een tweelingvrouw, omdat jullie Ophios recognize dat een tweelingvrouw het samengewerkt tegen een Stenbosch. En het is zoiets als jullie Ophios recognize dat je ex-vrouw, dat is een Stenbosch en haar kind, is een heleboel chaos gecreëerd. En jullie Ophios gaat recognize dat je tweelingvriendin op de momenten heel veel te maken met de oneerlijkheid dat je ex-vrouw en haar kind is trek ingekomen. Jullie Ophios worden heel verdrietig over deze situatie, omdat jullie Ophios nou komen achter en recognize dat je ex-vrouw heeft niemand wat gedaan en dat ze hebben je ex-vrouw zo tegen gewerkt in allerlei manier dat jullie Ophios gaan recognize. Het is beter om deze relatie te beëindigen, omdat je voelt je niet goed bij deze persoon. Vanwege dat je komt achter wat is gebeurd. Oké? Dus het is een situatie waar jullie Ophios wonen met deze persoon. En deze persoon heb je ex-vrouw en haar kind met andere mensen tegengewerkt. En je gaat het achterkomen. Geen nieuwe start voor een buiten een weeskal of tweeling vrouw, 50 jaar en ouder of 45 jaar en ouder. Mensen krijgen inzicht en recognize wat deze weeskalvrouw, buiten een weeskal of tweelingvrouw en een kreef heeft gedaan. Geen nieuwe start voor een ram. Een ram probeert soms soort van nieuwe start en het gehoopt dat de kreef zal ze helpen. Een kreef gaat ze niet helpen hierin. Verdriet voor een weeskal op de workvloer, omdat mensen recognize dat een weeskalvrouw samen met een kreef zit iemand ondersteken te werken. Een kreef en een scorpion is in heel veel problemen. Een kreefman en een scorpionman op de workvloer samen met een weeskal is in een heleboel problemen. Mensen nou krijgen inzicht en recognize wat deze drie mensen hebben gedaan. Mensen in authority is zo blij, omdat mensen in authority krijgen een heleboel geld terug. Omdat mensen in authority recognize dat een weeskal en een stier een heleboel geld opgelikt en deze geld komt terug. Dus Ophios, je gaat zorgen dat een scorpionman en een stierman geen nieuwe start krijgen. En waarom is dat jullie Ophios gaat recognize dat deze scorpionman en een stierman hebben some sort of a fraud start gegeven aan een ram. En jullie Ophios nou gaat recognize dat een ram dat werkt voor een scorpion koppel, hebben een scorpion koppel die fraud heel veel geld. Oké? Dan als we bekijken de situatie op de workvloer, verdriet voor een weeskalvrouw.
A Scorpion man had collaborated with a weeskal Instagram dat was niet door de bocht. En het is zo, het is deze weeskalvrouw dacht dat ik pull it off, niemand zal weten. En deze weeskalvrouw is gepakt. Dus verdriet voor een weeskalvrouw, omdat de weeskalvrouw heeft iets gedaan dat ze dacht dat ze zou daarvan wegkomen. En de mensen recognize dat deze weeskalvrouw samen met de Crave en de Scorpion had een heleboel geheim. En nou, mensen krijgen inzicht van de samenwerking van een weeskalvrouw, een visman en een Crave-man en wat de chaos ze heeft gecreëerd. Heel veel van jullie obvious dat had een vriendinnetje dat is een Crave eind voor deze relatie. Jullie obvious gaat recognize en is niet, voor sommige van jullie obvious is een vriendin, en je gaat nou achterkomen wat deze vriendin en zijn moeder heeft gedaan. Dus een jong Crave kwam uit het buitenland en zijn moeder heeft heel veel geld opgelicht. En ik zie dat de moeder gaat het geld even teruggeven aan either de belasting of de overheid. However, deze jong Crave heeft het geld opgelicht. Een stiervrouw gaat stevig opstaan. Samen met een Scorpion en gaat de geld even teruggeven. Er is some sort of a tax organisatie of een maatschappij, een financial maatschappij of zo. En die gaat nou recognize dat een heleboel geld wat de stiervrouw had gekregen, had ze niet moeten krijgen. En deze stiervrouw uit of eerlijkheid gaat even het geld even terugstorten. Dus dit is zeer positief. Dus weet je, het is een situatie waar heel veel van jullie, misschien jullie werk met de overheidsinstantie en recognize dat de stiervrouw had een heleboel geld genomen, dat was niet van ze. En zo is het een stiervrouw en zijn kind hebben heel veel geld genomen, dat was niet van ze en je gaat het even teruggeven. Mensen gaan nou recognize het eind voor een young Crave. Mensen gaan nou recognize wat een young Crave heeft gedaan. Deze young Crave is een goed vriendin of vriend. En mensen gaan nou recognize dat deze young Crave had ook gecollaboreerd. En deed dingen dat was niet door de bocht. Dus problemen en een watermanvrouw dat is en connected met een stierman. Deze watermanvrouw heeft verdriet. Deze watermanvrouw zit na te denken en denkt, Jezus, als ik had geweten dat dit zal zo even zo uitkomen. Heel veel van jullie dat je broer, je zuster, je zus of je broer, dat is een Crave of een Scorpion, is een heleboel problemen. Mensen nou komen achter dat de ouders of een Leo is een Scorpion koppel van een ander land. En mensen recognize dat deze Scorpion koppel have some sort of a zaak. En had collaboreerd met een Crave man en een weeskal en deed iets dat was niet door de bocht. En problemen en verdriet voor deze Crave man. En een Scorpion man, omdat mensen in authority recognize hoeveel geld deze mensen hebben mensen opgelicht. Dus heel veel problemen voor een young Ramley of boodschap person. Een stierman krijgt geen nieuwe start. Een stierman en zijn vrouw, dat is een waterman. Een eind is hier voor een tweelingvrouw en een Crave. Mensen recognize dat een tweelingvrouw en een Crave gedragen dezelfde documentatie en informatie. Dat was niet van boven water. Mensen, als heel veel van jullie, dat is in een relatie met een weeskal of een tweeling. Je gaat even recognize dat deze weeskal of tweeling dochter hebben fraud gedaan. En eind. Problematic situatie als je hebt een kind dat is een Crave, omdat de relatie is nou over en chaos voor deze persoon. Een Scorpion man, mensen komen achter dat de Scorpion man is de vader of een Leo.
Mensen recognize hoe een tweeling had some sort of an offer krijgen. Mensen krijgen inzicht en recognize dat een stier had help een tweeling some sort of an offer te krijgen. Verdriet voor een maakpersoon omdat mensen recognize de samenwerking van een maak en een kreef. En mensen nou recognize dat een weeskale samen met een kreef en een scorpion had een heleboel geheim. En mensen nou krijgen inzicht en recognize de logens en deceptiveness of een weeskal en zijn kind. Dus mensen krijgen inzicht dat de weeskal en zijn kind uit de waarheid niet gesproken. En mensen krijgen inzicht van een weeskal, vrouw en haar kind, dat deze mensen was niet goed bezig. En mensen krijgen inzicht van wat is gebeurd. Een stiervrouw gaat even veel geld even teruggeven aan de juiste persoon, omdat de stiervrouw nou recognize wat een scorpion en een kreef heeft gedaan. Een problematische situatie voor heel veel van jullie, omdat een stierman en een weeskalvrouw hebben iets gedaan tegen een kind en mensen nou komen achter wat deze mensen hebben gedaan. Dus er is heel veel issues en verdriet. Een weeskalvrouw en een kreefman verdriet voor deze koppel. Omdat mensen nou krijgen inzicht van wat deze koppel heeft gedaan. Helemaal verdriet voor deze mensen. Dus jullie obviously gaan nou recognize, oh God, wat een scorpionman en een stierman heeft gedaan. En hoe een scorpionman en een stierman samen met een weeskal collaboreren en probeer een ram some sort of a new story te geven. En de mensen recognize dat nee. Deze ram had some sort of a new story gekregen, wordt beëindigd. Dus geen nieuwe story voor een waterman, weeskal of tweeling dat hebben een kind, dat is een ram of een kreef. Mensen gaan nou achterkomen wat de moeder heeft gedaan. En geef een ram en een kreef some sort of a new start. En ik zie dat jullie obviously gaan recognize dat je kreef vriendin en de moeder was niet goed bezig. Als je hebt een kreef vriendin en de moeder is een tweeling, een kreef vriendin en de moeder is een stier, jullie obviously gaan nou recognize wat de moeder heeft gedaan. Was niet goed en niet boven water. Oké? Een maakkoppel vanuit het buitenland is nou gepakt. En ze vergunnen worden de zalf, omdat mensen recognize dat deze maakvrouw heeft some sort of a vergunning gekregen samen met haar tweeling. Dat was niet gebaseerd op de juiste vorm. En dat hoe deze maakvrouw is via some sort of a corrupt persoon dat had gemanipuleerd om een maakkoppel some sort of a new story te krijgen in Nederlands aan de volste benoorde kant. Dus mensen nou komen achter wat een kreef en een maakvrouw heeft gedaan. En het is as if een oud kreefkoppel geeft een maakkoppel some sort of a new story in Nederlands onder iemand anders naam. En mensen gaan nou recognize wat deze mensen zat om te doen. En gaat even terug gaan kijken wie zijn deze mensen. Oké, dus mensen in authority is zoiets als mensen beginnen te bekijken. Heel veel mensen. Oké, hoe heel veel mensen is teruggekomen in Nederlands. En zitten bekijken wie zijn deze mensen. Oké, omdat nou ze komen achter dat een kreefman en een weeskalvrouw hadden heleboel geheim. Heleboel geheim. En verdriet voor deze koppel. Als is een koppel verdriet. Want de weeskal is nou in een heleboel problemen. En de weeskal nou recognize dat een kreef heeft de waarheid niet gesproken. En de weeskal gaat nou een einde maken met de kreef. Omdat deze weeskal recognize dat de kreef spreekt de waarheid niet. Dus weet je, mensen in authority gaat heel blij om heel veel geld om terug te krijgen. Omdat ze gaat even op zoek naar mensen. En there was some sort of a problematic situatie. En
Door een weeskal en wat een weeskal heeft gedaan, is zoiets als authoritarian, oké? Dat is de huis van de waterman. Omdat jullie Ophiuchus zit in deze huis. Deze huis is de 9e huis. Jullie Ophiuchus zit een situatie op te lossen en een resolutie. Jullie Ophiuchus gaat achterkomen dat in het verleden je ging scheiden van je vrouw. En met de scheiding, een deel van geld, je hebt een deel overgemaakt en je corporation moet een ander deel over moeten maken voor je vrouw nieuwe huis. Het was nooit gedaan. En ik zie dat jullie Ophiuchus gaat stevig in je schoenen staan. Dat je ex-vrouw krijgt de geld omdat je recognize dat mensen hebben je ex-vrouw tegengewerkt. En je bent zoiets als Jezus. As long as je kent deze vrouw is altijd bezig voor mensen. Waarom mensen hebben zo een haat tegen haar en ze hebben niks gedaan. En jullie Ophiuchus, als is niet je vrouw of is gewoon een willekeurige persoon, jullie Ophiuchus gaat recognize that there was some sort of a oneerlijk spelletje. En je gaat hier niet in spelen, je gaat zeggen, nou, eerlijk is eerlijk. Namaste.